Voor 2021 hier ik een verhaal klaar dat ik graag vertellen wil op die bewuste fjouwermaaien van 2021. Een verhaal hoe vrijheid, betinken en door corona ervaren wat het is om vrijheid te verliezen. Nu ben we 2 jaar verder. De beklemming van corona achter u is en toch is mijn verhaal van 2021 helaas nog steeds actueel en kan ik deze nog broeken. Mijn verhaal is actueel, net omdat corona uw leven nog beklemt, vrijheden voortneemt en meestens in oorwander zet, maar door een nieuwe werkelijkheid in Europa. Oorlog in Oekraïne, sinds 20 februari vorig jaar. Mijn verhaal van destijds, 2021, begon als volgt. Hier staan we weer. Nou, toch redelijk wat meesken, maar eigenlijk altijd met te weinig. Maar wie bedenken? Na 28 jaar bedenken we nog steeds wat zich in die verschrikkelijke jaren plakvoen had. We moeten blijven beseffen dat vrijheid geen vanzelfsprekendheid is en dat vrijheid het grootste goed is wat mensen herkennen. We leven morgen al 28 jaar in vrijheid. Om maar iets te beseffen van hoe het wezen zou om elke dag te leven met angst, terreur, onderdrukking, deportatie van familieleden, onzekerheid over de dag van morgen, net met vrijheid praten kunnen. Dat is net te bevatten. Net als je het nooit meemaken hebt. Gelukkig kunnen we er al net over mee praten. We leven nog steeds in een verschrikkelijk mooie en veilige wereld. Wat een bevoorrechte positie. Maar net vanzelfsprekend, ondanks bijna 28 jaar vrijheid. Vrede mensen in Oekraïne, die leven krek als wie, in vrijheid. Deze mensen hier toekomstplannen, onstaande zwangerschappen, plannen om samen te wonen, vakanties, familiebezoeken. Een onbezorgd leven in vrijheid, bijna vanzelfsprekend. Tot 20 februari 2022, toen met bruut geweld der plotseling een einde aan maken werden. Totale vernietiging van steden, deren, terreur, martelingen, bombardementen en complete uitzichtloosheid. Ja, toen was het opeens oorlog. Vrede is krek zo dichtbij als oorlog. Dat geldt ik voor u. We moeten waakzaam blijven en blijven bedenken dat vrede 28 jaar lang zo zwaar bevochten is. Ik moet er weer terug aan blijven aan onze been. Waarom we staan en waarom we bedenken. Vrijheid, het is net vanzelfsprekend. Hier staan we dan op fjouwermaaien, Boeneslanen, maken we Bos wel even een gedicht voordragen. Omdat haar oom, Siebe Bos, 31 jaar in de oorlog verstorven is. En daar wil ze graag even een gedicht van opdragen. Mooi, dank u wel. We hebben even omgekeken naar wat vroeger is gebeurd. Hoe velen er toen zijn bezweken, we hebben hen opnieuw betreurd. Ze waren jong, vol idealen, zetten zich voor de vrijheid in. Tot de vijand hen niet kon achterlaten, er kwam voor hen geen nieuw begin. We hebben hen opnieuw herdacht, aan het offer dat zij voor ons brachten. We gingen met hen in gedachten de weg die hen de kogel bracht. Het vuurpeloton stond aangetreden, zij kwamen voor de loop te staan en niemand heeft toen ooit geweten hoe hier hun zon zou ondergaan. Vele van hen stierven naamloos, zij rusten in een naamloos graf, omdat hun hart voor vrijheid koos, de vijand nam hen het leven af. We keken opnieuw achterom naar onze koude kameraden, voor wie de vrijheid nooit begon, we hebben hen opnieuw begraven. Toch leven zij bij ons voort, wij houden hen steeds in gedachten. We hebben hun roep gehoord en eren het offer dat ze brachten. De dood bracht hen opnieuw bijeen, maar ze leven voort in de gedachten. Stil staan wij om hen heen, om de helden die ons vrede brachten. We hebben krek 2 minuten stilwest hier in Boeneslanen. Houdige Hagen en Boeneslanen door alle jaren gezamenlijk de dodenherdenking. En dan bedenken we natuurlijk de mensen uit de Tweede Wereldoorlog, maar we hebben ook een plaket waarin een aantal mensen
Stenen die verstorven zijn in de oorlog, waaronder Siebe Bos, die een illegaal krantje verspreidde samen met Piet Keverkamp. Siebe Bos is in een concentratiekamp uiteindelijk verstorven. Hij kreeg die uit van Maaike, die een gedicht voordroeg ter ere van haar omke, Siebe Bos. Ik ben Maaike Mooibos en mijn omke is Siebe Bos. 31 jaar is omgekomen in het concentratiekamp in Duitsland. Hij verspreidde briefjes rondom en dat mocht in die tijd net. Dus daarom is er oppakt. En ik wil een stukje voorlezen. Er is een boek geschreven en daar wil ik een stukje uit voorlezen. Ik ben de oomzusser van Siebe Bos en ik vertel over mijn omke. Hij is geboren in 1909 en groeide op in een niet-communistisch gezin. Al voor de oorlog werd het gezin ernstig getroffen door het vroeg overlijden van zijn broertje. Ik weet te vertellen van een oor die het niet verteld had, want ik ben na de oorlog geboren. Siebe was een levensblije, plezierige en fleurige man. Hij is ongetrouwd, vrijgezel en houdt van zingen en dansen en houdt duiven. Ook draagt Siebe mede de zorg voor het vee op de kleine boerderij van zijn ouders. Hij melkt enkele koeien, bewerkt het land, maait het gras en doet het nodig in en rond de boerderij. Ja, ik wil nog even een foto laten van mijn omke Siebe. Dat wie deze man en dat wie een kennis van u en die bracht ik briefjes bij Del. En dat wie in het verzet en dat mocht dus net in de oorlog. Daarom hadden ze oppakt.